En dan eigenlijk eentje naar beneden. Nee, een fretje naar beneden. Ja, dat is Frekje naar beneden. Weet je wat een fret Ja, is? ik heb ooit geweten wat een fret. Dit is een fret. Dit zijn allemaal fretjes. Dit zijn allemaal fretjes. Ja. Maar je fretje naar beneden, dan is die kant op, zeg jij. Maar je bedoelt die kant op of die kant op? Die kant op. Ook. Nee. Zal ik het Doe eens voor voor. doen? Doe eens voor. Ja, wat je in de studio kent is, dat weet je eigenlijk net. Terwijl dit noemen we eruit van Carly Rae Jepsen. Call Me Maybe. De wut je van alles uitfretten. Want Hans die kreeg hier... Nee, dat wordt hem niet. Nee, die kreeg je ukulele cursus. Ik kreeg al iets les van... Lise Marije. Ja, dat is ook gezellig, hè. Gezellig, maar... Lise Marije, wees nog wel eens heel eerlijk. Het wordt niks, hè? Oh, hey. Ha, dankjewel, ja, dankjewel. Kan hij niet... kan nog wel... Dat wordt voor de groening. We knippen het eruit. Oh, we wat knippen eerlijk, het wat eruit. eerlijk. Wat wie er? Is Nou, wij winnen gewoon even een skerig. Nee. We winnen gewoon even een skerig. Hoe is dat? Nou, du bent dus aan het oefenen op de ukulele. Du hast dus een poging op een gitaar al die. Ja? En ook kreeg... Ik kreeg een beetje les, ja. Ja. Die ken ik al en die ken ik al. Ja? Of weet die? Oh, deze. Die ken ik al. En dan zit er een eentje, die is wat pittiger van huis, meer handjes benodigd en zo. Oh ja, god, dat met een handje. En ik ga hele... Een beetje dikke vingers, hè? Zij staat nooit voor mij? Dat vind ik, dat is dan wel zo sneu, staat hè? erop live. Dat klopt wel, ja. Maar goed, ik oefen hier nog even terug. Als Ja, er dat- nog wat echte muziek huis dan... Ja, dat dit ligt me beter. Nou, het is wel bedoeling dat iedereen was zitten dat dus. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.